beste mensen. Tegen welkom hier in de Grote Tjerke bij de Frieske Vesper. Tegen welkom hier, maar ook welkom voor de mensen die het nou als op een later tijdstip via de techniek met ons verbonden binnen. Uw voorganger is van de jongen dominee Piet Bijntema. De wargelist is Peter van der Zwaag. Wij doen een zogenaamde wargelvesper. Voordrager is Marta de Boer van Sloten. En de koster is Siebe de Haan. Ik moest het net vergeten, zei Alex Riemersma, zo past je mij. Maar na oren lezen daar bij de uitgang een stukje wat Frieske boeken, die het, als je hem dat wat taal liket, samen meenemen kunnen. Is net bijzonder. Maar voordat we beginnen, vinden wij dat we net zonder het licht van Christus kennen. En daarom hellen we dat eerst op bij de Peersgekeerswaai. Ik wens je hem allereerst een gezegende viering toe.
Uws helper in de Heere. O God, zorg naar u om. Liet uws Heer jouw leefde zien. O Heer, jij uws gebed.
Van jou is de hemel. En jou en van jou ek de aarde. De wereld, maar al wat erin is, hebben jou grunderen. Het noorden en het zuiden, jou hebben haar schepen. De Tabor en de Hermon, verheerlijk je jouw namen. Jouw erem had heldenkracht. Jouw haan is sterk en jouw rechterhaan verheven. Gerechtigheid en recht dragen jouw troon. Gunst en trouw gaan van jou uit. Hoe gelukkig is het volk dat jubelen kan. Ze gaan haar wij in het licht van jouw aantlid, Heere. Ze bejubelen jouw namen al den dag. En ze gaan grut op jouw gerechtigheid. Als zijn zonnen van mijn wet net witte wollen en net libje neffens mijn rechtsregels, als ja mijn voorschriften schijnen en haar om mijn geboden net houden, dan kastij ik ze wel mij de roede om haar zonden en mij hudde slagen om haar schuld. Maar mijn gunst neem ik haar net aan en mijn trouw verbrek ik net. Ik zal mijn verboen net schijnen. Wat over mijn lippen kan, veroorje ik net. Eén ding heb ik zwart bij mijn heiligheid. Hoe zou ik ooit David bedragen? Zijn nijdem zal voor eeuwig bestaan. Zijn troon staat als de zinnen voor mij. Als de mannen die er altijd staat als het trouwe tjoge in de wolken.
wij leven in een rare en een wrede wereld. Er zijn bizarre, machtige heerskers. En de vraag is, stiert er ik wat tegenover? In Handelingen 12 vreeg het Lucas dus aandacht voor een paar zaken. Petrus zit in gevangen, maar de gemeente bidt om een voor hem bij God. Hij komt vrij die nachts, en dat lezen we aanstonds net, maar toch 2 engels. En het boodschap is, God in de hemel helpt Petrus op de aarde. In datzelfde Handelingen 12 schreeuwt Lucas ek dat het woord van de Heer voortgang nam en kregen het wat langer wat meer aanhang. Vanzelfs dat is een bericht dat in Handelingen toezet en dat na Pinkster toezet en dat na Pinkster toezet, want met de Pinksterboodschap we tegelijk het evangelie van Peeske oppakt. Jezus is altijd bij ons. Ook al is er hemelvaartsdag bij de heid in de hemel. Maar het verhaal van Petrus en de gemeente die het bidt en het evangelie dat hield niet meer aanhang kreeg het, is het in de achtergrond van een bizarre koning. Herodes Agrippa, Paken Caesar van Herodes van de wezen uit het eerste. Jacobus liet er ombrengen, Petrus liet er bewekje, droeg fjouwer keer fjouwer wachten. En dan gaat er, nadat hij hem van die fjouwer wachten ontdien had, naar Caesarea, zijn oren haatstad in het noorden. En daar houdt er een taspraak. En dan zei ze de mensen hier is een God aan het woord en geen mens. En dat is tegelijk de eind van Herodes. Hij valt deerdel. Het is correct of Lucas us aandacht vreegt, altijd in de vraat, zo'n de dagen van Herodes Agrippa, binnen de machtige heerskers die wreed binnen en onbarmhartig. Maar de toekomst is onder de barmhartigheid van de Heere God en van zijn barmhartige mensen. Om dezelfde tijd liet koning Herodes gewoon leden van het kerken oppakken en mishandelen. En Jacobus, de broer van Johannes, liet er zelfs de holle afslaan. Omdat er zeer dat soms de Joden uit zin weer, gingen er nog verder en liet ook Petrus oppakken. Het weer in de tijd van het Joodse Peeskefeest. Doet er hem in handen, hier liet er hem in het wachthuis zetten. En joeg hem om fjouwerploegen van elk fjouwer soldaten oer, om de wacht bij hem te houden. Want hij wie van doel, hem naar oude van het Peeskefeest, in het Iepenbier voorkomen te litten. Sabbe wekken ze Petrus in het wachthuis. Onderwillens waren in de gemeente, om een wij voor hem bidden, naar God. Dan krijg je dat Petrus in de nacht door 2 engels naar boeten gebracht wordt. En dan lezen we in vers 18 verder. De oren daar joeg het een hele opsquor onder de soldaten. Wat weer de dags maar Petrus bad. Nou het Herodes om een nacht om hem ziekje litten hier. Onderstier de schildwachten en leert die van kant maatje. Zelfs gong er uit Judea wij naar Caesarea en bleur daar een skoft. Herodes hield tegen het grauw op het Tyriërs en de Sidoniërs. Maar die stuurden een meenschippelijke zandskip naar hem toe. Ze wisten de koninklijke kamerheer Blastus op haar kant te krijgen
en vregen om vrede. Dat dienen ze omdat haar loon etende blijven moest, terug invier uit de koningszienes. Op een stelde dag ging Herodes in een koningspronk op zijn eretroon zitten en had een plechtige taspraak. En het volk jubelen. Dat is de stem van een God en net van een menske. Voor de een sloeg een engel hem del, omdat er God de ere net joeg. Hij was van de wiermen te fretten en stoor. Maar het woord van de Heer nam voortgang en kreeg wat langer wat meer aanhang.
God ta geruchtigheid van Huub Oosterhuis in een oorzetting van Eppie Dam. God ta geruchtigheid ha jou us opdracht doen. Dat wut had us bevrijd. Elk oor us handen boen. Jou dat us niet weerhoudt om steeg dat paad te gaan. Dat elk de moed behoudt om daarvoor in te staan. Waas dagen jou bezocht, waas het jou groene had, vaarwaart jou zinnenjocht en de ierde makke ha. Waas toekomst is in jou, jouwe hem gehoor. Ach, roep us hier en nou in vrede ta elkoor. Dat nimmen haar nog schijnt, die jou in ere ha. Vaarwaart jou onbeheind de bonnen brutsen ha. Ach, dat us eeg weer vrij, jou antlit ziekje mocht. De dagen weer als nij, uit namme van het jocht. Het eerste pad van het gebed is een Pinkstergebed van Innocentius de Tredde, of misschien ik wel van een oor. Maar het zit in het liedeboek als nummer 669. En daarna ga ik met mijn eigen tekst verder. Laat us bidden. Geest van God de Heer, kom en stuur uit jouw heiligdom een glans van hemels licht. Heid van eermen, wees us nij. Deel jouw goede jeften mij aan het dat om jou zacht. Kom, o heilige Geest, mij de balsem van jou treest. Breng verkwikking in us het. Koelt en skaat bij gleune dij, reis bij moeite, blijf net wij. Kom, bestil je jou smet. Licht van kleerzilligheid, licht je maar jouw heiligheid waar het jouw wegen buster is. Zonder jouw verborgen gloed, is er in us het geen goed, is het rondom tjusternis.
waskje wat onrein is skin. Jou is krijft aan nij begin. Meidje jou wat ziek is zoen. Boeg wat net de boegen weer. Warm je wat van kjeld vergier. Breng de plak waar het zwalk in droom. Skink jou jeften alle zongen. Om jou leeuwen niet loon. Heer, op jou vertrouwen wij. Meidje, zij jou werk volslijn, dat wij ere zonder ein het loflied jongen altijd nee. En wij danken jou, Heer, voor het evangelie van uw Heer Jezus Christus, die uw Heer is, aan alle uiteinden van de wereld en aan alle uiteinden van de tijd. Christus koning. Voor hem dank je wij jou, dat wij fleurig en blied libje maaien. Wij bidden voor koningen en machtige heerschers rondom. Elk die wat sissen had, elk die wat te besluiten had, elk die het heerskje ken oer oren mensen. Wij bidden jou dat ja alle jaren vrede ziek je. En daarom bidden wij jou. Wij bidden voor arme zielen in deze wereld, verlen en betiezen in het leven, slachtoffers van wreedheid en onbarmhartigheid. Maar wij bidden aan jou dat je alle jaren geluk vinden. En dus bidden wij jou. Voor de tjoegen van het evangelie bidden wij. Voor de tjoegen van de geest die het veerdig is in mensen. En die het heil onkundigt voor de hele wereld. De hele wereld, inclusief het spul en skeel, wat oorlog is. Wat mensen zijn elkaar oersteren en wat ze elkaar het leven misgunnen. Inclusief alle mensen hier bij u in uw loon en in uw steden en dorpen. Elk die hier wennet binnen uw naaste. Want van jou, Heer, is uw wraad. En daarom leeuwen wij dat er voor elk van de mensen een plak is. In jouw wraad. En daarom bidden wij jou. Voor elk die het hoopt op betere tijden. Voor elk die het nood had voor een oor. Voor elk die het hem of haar inzet voor de naaste. Bidden wij jou en daarom bidden wij. En ja, Heer, wat wij in stilte jou voorlezen. Toch Christus, uw Heer, die u leert had jou aan te spreken als heid in de hemel.
Verberg je, Heer, jou net van mij. Als ik mij verbergen wil voor jou. En verder, lied Jochen 144. Laat us gaan maar in uw het en in uw huis. In uw komen en in uw gaan. In uw leven op uw ziektocht. Bij de een nij begin. Amen.